Massou en Teres, dat binnen de naam van de 2 nieuwe welpkes, afkomstig van een bistetuin uit Bulgarije. In 2 busjes binnen de welpkes trok heel Europa heen reizigen om zo in nieuwe bekeerp uit te komen. Het duurde in totaal wel echt bijna wel iets van 40 uur, dus het was een vermoeiende reis. Maar het is allemaal goed gegaan en het is, de welp is het ook verrassend goed meegegaan. Dus ja, daar kunnen we daar erg blij mee zijn. De welpkes binnen trok haar een orden verstierten. En daarom moest er een oorplak komen. Doch wie het nog een drege klus om Massou en Teres naar Friesland te helpen. Ja, de autoriteiten wilden heel lang niks doen. Tot de welpen geboren werden die hier nu zijn, Massou en Teres. En toen zij verstoten werden door hun moeder, is er heel veel ophef ontstaan. En dat gaf ons eigenlijk de kracht om een onderhandeling te gaan met de eigenaren. En uiteindelijk heeft dat toegeleid dat we de dieren hier naartoe hebben kunnen brengen. Het is belangrijk dat er nou goed voor de beesten zwaarder wordt, omdat er wel net heel los zoen binnen. Vooral Teres die heeft nogal wat vergroeiingsproblemen. Het kan meerdere oorzaken hebben. Een van de oorzaken kan zijn dat het bijvoorbeeld inteelt is. We weten dat de 2e of 3e generatie van de inteelt al is. En slechte voeding. Dus dat kan verschillende oorzaken hebben. Maar bij jonge dieren kun je er nog veel aan doen. En daarom is het belangrijk voor ons om daar zo snel mogelijk nu achter te gaan komen. Massou en Teres blijven nou eerst een hier in nieuwe bekeerp. Als ze zo'n grut worden, gaan ze later mogelijk naar een grutreservaat in Zuid-Afrika.